Turners Heerenveen domineren op NK. Heegspringer Douwe Amos giet voor een Nederlandse titel. En stellerij hoort Keersbrood in een besnijing. Goeie, dit is de sport van maandje 18 juni. De komende 24 minuten video in dit programma werd hielendal op een hicht gebracht van de wichtigste Friese sport van het oude weekend. Want Jonkendal neemt de onderwerpen ook nog omtinken voor het vieste Lepper-evenement in Breda, de Slachtenmarathon. En vanzelfs ook nog het laatste nieuws over Dirk Buitenzorg. Want het hinder van de sportredactie kregen het oude weekend een hienste fluisterer op bezitten. Dat allurazen nou eerst het NK Turnien. Epke Zonderland hield hij meer vertrouwen op van zijn Olympische rekoefening. Benamen de unieke trijvorige vlechtcombinatie komt hield hij beter in. Dit weekend wie de laatste echte test in een grote wedstrijd. De tastelfinale op het Nederlands kampioenschap. En ik al gie het net hielendal flaten vrij. In de turnvroot is de bewondering groot. Het Boetenland hier de primeur, maar justerkoet het Nederlandse turnpubliek voor het eerst met eigen cent hoe de trijvorige vlechtcombinatie van Epke Zonderland eruit zocht. Alles in Ahoy wordt stil zodat Elsnie een genietje kind van het spektakel. Voor de derde keer op Riegen slaagt het. En ook voor juryleden die het gewoon was zo objectief mogelijk naar een oefening schermatten is het bijzonder. Als ik in het buitenland kom, dan praten alle juryleden vol over Epke. Het is eigenlijk het enige gespreksonderwerp wat er is op het moment. Vanwege het spektakel wat hij laat zien. En ik denk dat de juryleden onbewust op een andere manier naar zijn oefening kijken. Het zou eigenlijk niet mogen, maar ik denk toch dat het zo is. Bart Deurlo, die dit weekend Nederlands kampioen op de meerkamp waard, is lyrisch voor zijn collega Turner. Ja, natuurlijk super veel talent, ook voor rek en natuurlijk ook brug, maar ja, het is gewoon bizar joh, dat hij dat kan. Ja. Dat is echt heel mooi. Ja. Geweldig dat we hier gestaan hebben. Hans van Zetten van de NOS is ook onder de indruk. De tastelfinale op de Spelen jet zeker tot de mogelijkheden. En als je erin zit en hij kan dat laten zien wat hij in zijn kop heeft en dat ook helemaal goed doet, dan zit er zelfs een Olympische medaille in. Maar het moet allemaal wel meezitten. Dus ik kijk met heel veel gretige ogen naar zijn oefening. Uitzonderlijk is het wat hij laat zien. Tot nu toe is er nog niemand in de wereld geweest die dat heeft laten zien. Alleen hij moet natuurlijk wel ook de tweede deel van de oefening foutloos uitvoeren. Want er zit nog meer vluchtelementen in. Ja, dus het is echt wat hij doet. Ze noemen hem ook internationaal de Flying Dutchman. Van Zetten is dus enthousiast. Maar hij had ook zien dat het tweede pad van de oefening net heel vloeiend verrint. Na de Gaylord komt Zonderland net goed uit en hij moet hem zelfs corrigeren. En even later rekt Zonderland opnieuw uit balans en dat kost het punten. Op de Spelen is dat funest, maar voor de Nederlandse titel is het genoeg. Hielendal mooi de oorsprong, want die is perfect. Hij zit in één keer stil, zat het jet. We hebben hier meer tasschouwers dan ouder aan de EK, dus dat is heel bijzonder. Alleen Nederlanders maken het ook nog extra speciaal. En het zit op een podium in een grote arena. Dus wat dat betreft is het een hele mooie test om die oefeningen nog een keer te doen. En daarom ben ik heel blij dat ze in ieder geval er toch in kwam. En de perfecte oefening inderdaad, zonder die grote fouten, voornamelijk op rekstok, die met z'n met hier komen. Maar we hebben ook nog even de tier, dus dat is wel een heel lekker gevoel. Toch blijft het een oefening, maar een heel soort risico's. Daar binnen alle partijen het wel is. Ja, hij neemt buitengewoon veel risico, want dit zijn elementen die aan elkaar worden verbonden. Dat luistert op honderdste van secondes. Dus als je net iets te vroeg of te laat timed of net de verkeerde slag neemt. Nou ja, het zijn zulke kleine minuscule verschillen die het verschil maken tussen succes en falen. Ik neem aan dat hij medaille wil en dan moet je wel risico nemen. Ik bedoel, dat doen die anderen ook, anders win je niet. En als hij het doet, dan doet hij het ook goed. En als hij niet doet, als hij valt, dan valt hij. Ja, dan heeft hij het tenminste geprobeerd. Maar dat is ook de turner Epke. Die moet het van spektakel, van risico hebben. En dat maakt hem juist extra bijzonder, denk ik. Naast de titel op het rek waard Epke Zonderland ook nog Nederlands kampioen op de Bregen. En ook oren turners die trainen op het Heerenveen wie op dreef. Op sprong woon Jeffrey Telusa en op vlier wie Glenn Smink de beste. Verder dan mij de vrouwen van boenscoach Gerben Wiersma. Want ik zei Kim Veromsjen op een poerbest weekend. Celine van Genner en Lisa Top hellen mij haar beiden liefst 4 gouden en 3 zilveren medailles.
Het wie een aparte week voor Celine van Gerner en Gerben Wiersma. Woensdag bepaalde het turnboen dat zij naar de Olympische Spelen maaien en net Wyoming Marcela, die in een jetterstadium onwiest waard. Ja, weer heel bizar. Hè? Dus aan de ene kant is het hartstikke blij en aan de andere kant is het natuurlijk wat een smetje hoe dat met Wyoming aan is. Ja, dus dat is de keerzijde. Maar het overheerst wordt dat we gewoon heel blij binnen. En ik denk dat ze het nou weer heel goed bewezen had om gewoon te winnen. Overal maar weer. Dus ze is gewoon de beste. Heb je erover ingezeten of het wel goed zou komen? Nou, eigenlijk na Gent, na die brugscore, vooral 14.95, was ik wel overtuigd van dat het nu wel zou moeten lukken, ja. Maar als dan het daadwerkelijke moment ook komt, wat gebeurt er dan? Nou, het was wel echt even spannend, ja. Het was, ik werd om 2:30 gebeld en het was ook echt 2:30 en ik dacht, ik word nu gebeld en zo. Maar ja, wel heel leuk natuurlijk. Maar daarna maat de knop om, want op het NK wil Van Gerner snelheden dat het boen de goede kar maken had. En dat docht ze, want ze wint de meerkamp en ook de finale op de Bregen. Maar er is nog een absolute uitblinker, Lisa Top, ek van turncentrum Jarreveen. Ze werd tweede op de meerkamp en pakt de titel op de vlier. Maar nog verrassender, ek op de balken is ze de beste van Nederland. Superleuk om hier in zo'n groot Ahoy te staan. En dan zeker als je nog met van die prijs naar huis gaat. Ja, dat is echt super. Waar ben je nou het meest tevreden mee als je het hele weekend bekijkt? Nou, het meest verrassend vond ik eigenlijk dat ik balk had gewonnen. Want dat is normaal gesproken mijn minste toestel. Dus dat vond ik wel heel erg leuk. In totaal pakken de beide vrouwen zo'n medailles en dus is Wiersma een tevreden coach. Ja, dan domineert ze gewoon. Dan domineert Nederland. Dat is gewoon geweldig. Nou, wat voor gevoel jij had als coach? Ja, dat is wel prettig, hè? Ja, daar maak ik wel hoor. Het NK wie voor Celine van Gerner en ik voor Epke Zonderland de laatste wedstrijd van de Olympische Spelen. Tak om weekend gaan ze dan op trainingskamp naar Frankrijk. Daarna komen ze weer waarom om haar op het Jarreveen kleer te maken voor Londen. Ja, Azen, show je hoe dat oorint mij. Dirk Buitenzorg, nou eerst atletiek, want Douwe Amels woest sneun in Amsterdam op het NK Atletiek voor de tweede keer nationaal kampioen heegspringen worden. De 20-jarige drachter wordt zien als een groot talent en hoopt het in kwarten internationaal tot te brengen. Bij aanwezigens van vorig kampioen Jan-Peter Larsen liek het titelprolongage een formaliteit. Maar zijn eigen doel leidt Liekwols heger. Bij 2,26 meter kind Douwe Amels naar het EK in Helsinki. Douwe Amels is 20 jaar en is de grote favoriet voor de Nederlandse titel. Als hij een absolute topdag had, komt de EK-limiet van 2,26 meter mogelijk in zicht. Dat is een heel eind, want zijn PR is 2,21. En de laatste wedstrijd voor dit NK hier hij een minne-generale in Leiden. Ik hier in Leiden 12,4 sprongen en hoe ik het sprong weer ik waardeloos eigenlijk. Dus ze zeggen zoals een slechte generaal is dan een goede wedstrijd. Maar ik weet er toch net zo zeker op. Dus ik hier al rond de week wie was nog een springtraining. En ik weet er wel heel erg op focus dat die goed ging. En die ging ook gelukkig goed. Dus toen koe ik van Alwaas die eigenlijk maar redelijk volle rust deze wedstrijd voorbereid is maar. Rini van Leeuwen is al goed 3 jaar de coach van Douwe Amels. Hij zoekt progressie bij zijn pupil en denkt dat die EK-limiet in beeld komt. Voor dit jaar hebben we gezegd dat het niet onmogelijk was om mee te gaan doen aan de Europese kampioenschap in Helsinki. Een hoogte van 2,26 is weliswaar in het stadium waarin van de carrière van Douwe van dit moment zou dat wel een heel mooi resultaat zijn. Echt wel ver voorlopend op wat we gepland hadden, maar niet onmogelijk. Douwe Amels begint zijn toernooi op 2,2 meter, maar het gaat voornamelijk mis. Ja, er zit ik aan het begin nog wel wat spanning in, want de eerste hichte die hel ik net. En er zit toch nog een beetje spanning en ik moest wel redelijk lang wachten tot tussen het inspringen en de wedstrijd. Dus het is toch lastig dan, maar vanaf dat moment begon het gelukkig beter erin. Hoogspringen is wel een lange termijn investering. En op hele korte termijn heel hoog springen dat kan, maar dan is hij kapot in 2 jaar en dan hebben we er niets meer aan. We hebben speciaal gekozen voor een hele rustige benadering. Stapje voor stapje het lichaam steeds sterker maken zodat hij de sprongen aan kan en heel blijft. En op die manier een hele lange carrière kan maken. Want uiteindelijk wil hij graag aan de Olympische Spelen meedoen. En Rio, dat is over 4 jaar. Dat moet een haalbare kaart zijn.
Op nationaal niveau leidt de concurrentie een stuk leger. Alle deelnemers starten op 1,90 meter. Na 1,94 wien dat er nog maar 10 en een hechte heger nog maar 6. Bij Boskjes valt de concurrentie aan. En Douwe Amels moet hem dus vooral op hemzelf concentreren om een heeg niveau te halen. Dit is Harald Bust en die valt naar 2,6 meter aan. Dan blijven er nog 2 man oer voor 2,10 meter. Martijn Nuyens en Douwe Amels. En Douwe Amels die werkt hem zelfs heel dit heger op en pakt deze hechten met groot gemak. Internationaal zal het een stuk dreger worden. De eerste van NOC-NSF om deel te nemen aan Olympische Spelen is 2,31. En dat is een stuk heger. Martijn Nuyens is de enige die het volgje kent op 2 meter en 10 centimeter. Maar de Olympische lotte leidt een stuk heger. Meestal nog naar de Olympische Spelen als het bij de top 8 van de wereld zit. En ja, dan was 2,31 springen, dus dat is nogal wat. Fjouwer hier, is dat genoeg, denkst? Ja, het ben nog een centimeters, dus dan... ja, ik denk dat Fjouwer hier genoeg is, ja. Martijn Nuyens biedt dapper staan, maar toch aanhekje. 2,14 is te heeg. Hij blijft stekken op zilver. En het is Douwe Amels die zijn afstand opschroeft naar 2,18. Dat is al 2 centimeter verder als Verline hier. En daarmee had hij de tweede outdoor titel in de boeze. Maar 2,22. Dat is de hechte die hij graag nog nemen wil. Dat blijkt te volle van het goede. Douwe Amels pakt zijn tweede outdoor titel heegspringen. Europees is hij nog krek licht, maar de progressie die is er. 2000 section is wel het jaar waarin ik eigenlijk wel richting de hechten van de Olympische kwalificatie gearmat. Daar werken we in ieder geval naar. En tot die tijd hopen we wat internationale kampioenschappen mee te pakken. En om te zorgen dat we in 2000 section dat ik echt helemaal top in en inderdaad naar Rio kan. Oud-bolseter Erik Negerman is oude sneun winnaar geworden van de 4e editie van de Slachtermarathon. 1600 atleten maaien haren op voor de 4e editie van de Slachtermarathon. 42 kilometer en 194 meter terug uit provincie. 9 man in het oranje en Raymond van Lunsen, zij domineren de wedstrijd. En dit is de eerste vrouw, Mariska Kramer van Drachten. Zij rint om en erbij het 8e plak. Maar voor in de wedstrijd is daar de demarrage van Erik Negerman. Hij wint het in Hilversum, maar hij komt oorspronkelijk van Bolzet. Fjouwer Elien, wie hij ook al een favoriet, maar voelde eruit mij kramp. En dit is de nummer 2, Raymond van Lunsen. Hij kan het net bijhoren en wordt correct als Fjouwer Elien tweede. Want de nummer 1, de winnaar van de Slachten 2012 in een tijd van 2:29 en 10 tellen, is Erik Negerman. Mariska Kramer is de rapste bij de vrouwen. Zij finisht in een nieuw parcoursrecord van 2 uren, 41 minuten en 42 tellen. De beste liepers van Nederland togen oude sneun naar Brabant op jacht naar nieuwe wereldrecords. Officieuze dan, want bij het 4e lieper-evenement wordt liep met langere polsen, hegere seconsen en ook nog eens dieper wetter. De eerste 2 edities waren woensdag Tevens Hopma en Bart Helmholt. De skyline van Breda, dat is de locatie van de 3e editie van de 4e lieper. Het Spanjaardsgat. Daar wordt een skans opgebouwd en de liepers die mij beziekje om een nieuw record te breken. Het record staat op naam van Bart Helmholt met 22 meter 34. Verline hier sprong in Amersfoort. Tevens Hopma, de regerend Fries kampioen. Mij beziekje die afstand te benaderen. Hij komt wel 4, maar lang net zo 4 dat er graag wilt hier. 20 meter 10. En dan Bart Helmholt, de titelverdediger. Hij knap heeg in een stok, maar een beetje uit koers. En hij beloont het op 20 meter 55. En dan is de grote vraag, wat doet Jacco de Groot? Hij doet voor de 3e keer mee aan een 4e lieper, maar wordt nog niet kampioen. Daar zou deze keer verhoring in komen. Want het is Jacco de Groot die de stok het meest stil krijgen kan. Helemaal naar de top kan en loont het op 21 meter 39. Geen nieuw record, maar wel zijn eerste titel.
En daarmee hebben we een heel mooi podium. Want alle drie mensen op het podium wonnen een editie. Maar deze keer weer de titel voor Jacco de Groot uit Kamerik. Keert ze dan, want juster wie in Sint-Jabik een vrij voor meisjespartij na een toch wel wat onrustige wieken. Want de carousel van Wikselingen is weer op Gonka. Martijn Olijnsma en Hielke Bruinsma zetten begin deze week Marten Veenstra eruit en Gino aan zijn verder mij Allian Anema. Reden voor u om eens te hifken hoe het ervoor staat. Allian Anema is in de tweede cyclus de nieuwe maat voor Martijn Olijnsma en Hielke Bruinsma. Hij keert snel met Jelte Pieter Dijkstra en Peter de Boer. Zij binnen eerste klas per toer. Voor Anema is het dus een promotie. Ik denk, ja, Freek Martijn Hielke eerst. Ondanks dat ze mij toen bij wijs zetten. Maar ik heb nog steeds goed contact met hen. En ik denk van, nou ja, dat ik in dat per toer kom ik in. Nou, dat zou mooi zijn en dat is achter niets. En dan zeiden ze direct van ja? Nee, dat mij natuurlijk. Maar ze natuurlijk helemaal nooit denken. Nou, ik wilde dit zo serieus en mee bezig. Want ik had eerst net verwacht dat ze het was doen. Maar na de eerste cyclus, maar ja, voor mij gelukkig wel. Voor Marten Veenstra wie het zoer. Hij hier graag verder wonen met Olijnsma en Bruinsma. Ja, natuurlijk. Ik bedoel, je verwacht het net. Ik bedoel, in het begin van het seizoen, je weet dat er een ding gebeurd ben en ongemakkelijkheid er geweest. En ik ben zelf dan ziek geweest. Een aantal weken voor de start van het seizoen. En dan weet je gewoon dat de eerste cyclus, ja, dat je gewoon maar om vorm te krijgen. En dat je dan na 10 jaar een telefoontje krijgt eigenlijk dat je de bewijs hebt worden, ja, dan is het wel even slecht. Ja. Ja, de reden, ik snap het net. Ik snap het nog steeds net. Maar ja, het is hun keuze. Maar de Fleur kwam er neven zien maten net in met hem. Maar Anema moet dat beter worden. Nou, ik denk dat voornamelijk de klik bij u wel hartstikke goed was. In 2010 en ik, toen ik blesseerde raakte. Toen hebben we denk best wel heel goed keerd met z'n trein. En het team dat stond gewoon goed. En ik denk dat ze dat misschien met Matten wat minder. Ondanks dat Matten qua kwaliteit wel denk ik een betere keerster is dan mij. Op en uit. Maar ja, misschien, ik denk dat die man overwegen naar van wat wolven. En ik denk dat ze kozen voor misschien een beter team. Misschien iets minder kwaliteit. En maar de Fleur erin krijgen dat je dan dat goede prestaties kan bekennen. Veenstra zal nu verder met Johan van der Meulen en Volkert van der Wij. Hij kiest voor de ondervinding. Ik ben jongens met ervaring, hè. Die gaan noordere prijzen doen. En ze hebben kwaliteit genoeg. En we zouden met zien dat we gewoon eerst lekker inkeers kennen, op een Corine spelen kennen. En ik denk dat we dan zeker weer maar de top 3 mannen kennen. En je zoent haast vierten, maar er waard ik nog keertjuster. De finale wie een wiere broederstrijd. Gert-Anne van der Bos, Teke Triemstra en Daniel Iseger keert ze in. Bouke Triemstra, Pieter-Jan Plat en Hendrik Koortstra. Het waard wel een spannende finale. Uiteindelijk koen de jonge jongens het krekt net opredden. Ze verleren maar 4 voor mijn fjouwer, 6 gelijk. Voor Bouke Triemstra en zijn grote broer Teke wie het wel heel speciaal om Tjinoemekoor te staan in haar eigen dorp. Ja, sowieso ben je natuurlijk van je familie die ontkeert ze in wat voor sport dan ik door. Dit is weer de derde keer. Nou ja, dan in de finale in Sint-Jabik, dat kind het mooier. Godverdikke, ja dat voel ik wel graag. Nou, je staat op het veld en dan ga je steeds wat mooi op elkaar op. Nou, dan wordt 4 of 3 of 4 of jouwer. Nou, dan kind ik nou. Ja, maar ja. Dan rijd je het correct net op nou. Dan ben die man correct een stapje te groot. Ja. Maar het komt nog wel. Ja, ik vreeg hem huid even, had hij er tevreden mee weer. Hij zei, ik ken er wel mijn leven. Maar tegen hier leven hoor naar dit verleden hier thuis. Nou, dat zou allemaal bij? Nee, hij is ook al iets hoes. Daarom natuurlijk. Maar dat was, hier kan we nog een pak acteer doen. Nee, maar ja, klaar. Ik bedoel, het volgende keer dan gaan we weer. En dan misschien beter. Er is een probleem met Dirk Buitenzorg. Of beter zijn, wij hebben een probleem. Een groot probleem. Want Dirk is een beetje het meest talentvolle hinder van Friesland. Maar Dirk doet de trailer net in. En dus kan us Dirk niet zien hoe goed hij nou werkelijk is. Maar gelukkig, we hadden de oplossing een hienstefluisterer. Zo slim als bij Dirk zou je hier nog nooit mee maken. Ik heb nog nooit in mijn leven een hinder gehad die ik net in de kar kreeg. We hebben een probleem. Ja. Een groot probleem. Het is namelijk het meest talentvolle hinder van Friesland. Alleen nog... Hij wil de trailer net op. Dan gaan we dat proberen op te lossen vandaag, toch? Straks ga ik met Dirk aan de gang, ga ik wat grondwerk doen. En dan begin ik hem te laden. En zodra hij gaat laden, zoals ik dat wil, eruit en erin en eruit en erin, dan draag ik het over een Sjoukje. En die kan zich daarna zelf redden.
Maar erin en eruit en erin en eruit, dat is nou echt het probleem, hè? Ja, maar dat ga ik hem leren. En vervolgens gaat Sjoukje dat doen. Oké. Ja? En het is 100% kans op succes. Ik zit op ongeveer zo'n 400, 420, 430 paarden die ik nu geladen heb. En ik zit nog steeds op 100%. Het halster heeft 5 drukpunten. 2 hiervoor, 2 hierachter en 1 hieronder. Dus ik doe eerst dit halster om, dan heb ik zelf gewoon veel meer te vertellen. Kan ik veel meer, in ieder geval met mijn basistraining beginnen, zeg maar. De meeste hinders die hebben hekel aan de eerste keer in de kar, maar dan zie je 2 keer en dan stappen ze erop. Maar deze, nou, dit probleem hebben we dus al een hele tijd, dat die eigenlijk eigenzinnig bloedt. 4 drukpunten op een halster. Ja. Niet alles maar zo makkelijk. Nou, precies. Ja. Ja, dit is misschien ook wel wat als het probleem is met vrouwen, hè? Dat kan maar. Ja. 4 drukpunten? Ja, maar ik weet net, ja, dat ben wel drukpunten. En dan is alles opgelost. Hoe bevalt de eerste kennismaking? Oh, dit is een uitzonderingsgeval. Hij weet wat er gaat gebeuren al vanaf dat hij uit de stal kwam. Hij weet precies waar de trailer staat. Ja, het is wel een beetje een machtsstrijd die we nu samen aangaan. Even Shelley te water de basis. Voor een deel, maar het is niet alleen de baas. Want de manier waarop ik werk, daarom beloon ik ze ook heel veel. En de manier waarop ik werk is dat ik wil niet dat hij bang voor me wordt. Maar ik wil wel dat hij gruwelijk veel respect voor me heeft. Dus vandaar ook, hij krijgt de tijd om over dingen na te denken. Ik vraag hem iets fatsoenlijk. En dan kan hij me dat fatsoenlijk geven. En doet hij dat niet, dan kiest hij zelf voor meer druk. Dus, maar dit is nog maar het begin hoor, we zijn er nog lang niet. Nou, hier zitten de sceptici. Nee, zeker niet. Nee. Voordeel van de twijfel krijgt ze van mij. Het voordeel van de twijfel? Ja, wij hebben het zo nooit in, zo hebben we net. Maar ze neemt er de tijd voor. En ze communiceren op wat andere manieren dat wij normaal weer doen. Maar ja, dit is een uitzonderlijk hinder. Dus zo. Uitzonderlijke eigenaren. Ik hoop dat het slaagt, maar dan. Nee, als je naar de koers moet, je moet de hut naar de koers en dan ga je dit allemaal net een tijd. Zij sliepen er nou een soort routine in. Zodat wij dat net kennen. Er zitten maar 4 drukpunten. Ja, niet zeggen hè. Ik zal het zo maar beneden. Nou, hij is er haast hè? Hij is er haast. Ja, dit ziet er goed uit, maar dit is nog maar de helft, denk ik. De helft hè? Ja, dit batten met nog dicht. En na 2 jaloeren van Ingelengeduld is het dan eindelijk slaggen. En stiert Dirk buitenzorg op een karre. En dan is het de beurt aan Sjoukje. Ruk. Ja, goed, wachten. Belonen. Goed zo, naar voren. En stop. Zo, dat is een braaf paard. Til je hand een beetje op, hè, dat hij goed over het schot gaat. Goed zo, braaf. En belonen. Goed zo. Denk je dat het probleem nou echt opgelost is? Ja, als je zelf maar gewoon consequent die ding vasthoudt. Nou, als ik maar gewoon die dingen doe die ik nou leerd heb. Dan, en hij doet gewoon de dingen die hij leert heeft, dan is het volgens mij gewoon klaar. En dan gaat het eigenlijk gewoon vanzelf. Dat mocht net hè, dit? Nee, nee, sorry. Straffen hè? Sorry. Consequent wezen. Dan met zo'n weekend wegkomen. Ja, en wil je Dirk nog eens live in actie zien? Nou, sneun is hij op Wolvergeer en zal Dirk trainen op de drafbaan. Ontsluitend is er dan ook nog een sulky race voor Frieske prominenten. Met onder andere Rintje Ritsma, maar de vastzitter van de Frieske Oversteden Wiebe Wieling, bij jongeres Elske de Wal en ook nog Cambuur-trainer Henk de Jong en nog volle meer. En donateurs, die mag je dan vergees naar Binta. Want zag je de sport op deze manje, nou dadelijk kun je nog zien naar het Frieske Nijs in Joert. Vandaag nog een hele gezellige jongen. Dag.